voor jullie. Ik word helemaal gek van jullie. Ja. Ik word helemaal gek van jullie. Ik word helemaal gek van jullie. Ik word helemaal gek van jullie. Ja hoor. Zet de muziek uit dan. Zet de muziek uit. Ik word helemaal gek van jullie. Zijn jullie betoeters? Weten jullie wel hoe laat het is? Gast, het is gewoon 3:30 of zo. Ja, wat zei ik niet? Het is 3:45. Deze man mag je niet eens een peuk in rust roken. Die oude lui van tegen. Zijn jullie nou helemaal betoeters? Weten jullie wel hoe laat het is?